gaat niet meer. Mensen, ik moet jullie iets vertellen en ik wil me een beetje excuseren. Maar wees niet bang. We need to talk. Oké mensen, maak jullie geen zorgen, het is niks ernstigs of zo, maar eigenlijk wil ik jullie een soort van updaten, want ik denk dat het misschien wel bij jullie is opgevallen, maar ik op sociale media, het is even anders. Ik weet niet, ik vind van mezelf dat het opvalt. Ik ben massa's aan het veranderen nu en kan er heel niet tegen. Eerst en vooral wil ik dat jullie weten dat ik iemand ben dat echt met angst leeft. Mijn leven verandert elke dag super hard. Als ik periodes gelukkig ben, ik kan niet liegen, dagelijks te ween gewoon uit angst, gewoon omdat ik weet van, als je gelukkig bent, komt er iets slechts aan in de plaats. Dus ik ben gewoon bang voor te leven. Van, mag niet te gelukkig zijn, want er gaat iets komen en gaat heel mijn wereld over kop gaan. En dat is dus overlaatst wel een paar keer gebeurd. Dus die angst is wel terecht. Maar ik heb alles heel goed kunnen oplossen natuurlijk. En ik wil jullie gewoon een beetje meedelen wat er allemaal precies gebeurd is. Want ik heb jullie de laatste tijd veel te weinig verteld. Ik heb een beetje oudere video's geüpload. Allee, voor mij voelt het of dat ik al een half jaar geen video's meer heb gemaakt. Dus nu, er komt er nu en dan wel online. Maar ik weet dat ook, mensen. Mijn video's zijn niet meer zoals vroeger. Ik vind ze zelf minder goed. Ik doe het nog altijd super graag. Je moet niet bang zijn. Ik ga niet stoppen of zo. It's like we're breaking up. No. Om te beginnen, wat moet je zeker weten? Wat is er dus gebeurd? Jullie weten het wel al. Ik heb dus een jaar gewerkt bij de United Brands. En dus toen ik daar zat, was alles gewoon... Weet wel, ik had mijn vaste routine. Dus voor mij was dat makkelijk. Ik ging gaan werken. Ik kwam thuis. Ik maakte video's. Ik ging slapen. Ik ging gaan werken. Dat was mijn vaste routine. Maar op een dag, zo echt uit het niks, kwam mijn baas naar mij. Hij zei van, kijk, Bo, even gaan zitten. Ik dacht, zeg ik iets misdaan? Zegt hij, nee. Ik zeg, moet ik bang zijn? Hij zegt ook nee. En voor mij voelde dat moment zo hard aan, het moment dat ze mij aan vertelt dat mijn papa gestorven was. Ik weet niet als jullie die video hebben gezien, zo niet, moet je maar een keer kijken. Je noemt de betekenis van mijn tattoo of zo. En daar vertel ik het moment dat de politie mij vertelde dat mijn papa gestorven was. En wel, dat voelde heel hetzelfde aan. Ik was bang. Dus ik ging gaan zitten en ja, ik wist dus al lang dat we gingen verhuizen naar een andere locatie in het winkelcentrum en zo. En ik al vaak zitten zeggen van, ja, gaan ze niet iemand ontslaan of zo? Ze zijn altijd, nee. En als ze het doen, moet je echt niet bang zijn dat hij gaat zijn, bla bla bla. Nu, puntje bij paaltje. Wat was het dus? Het team was te groot, zoals dat ik voorspelde. Dat waren dus met te veel, weet wel. We zijn in totaal met 4 mensen. Manager en assistant manager bijgerekend. Dus gewoon met, 2 verkoopsters nog. Voor een winkel van 2 verdiepingen. Wat ik dus persoonlijk niet te veel vind. Aangezien dat ze in zo kleine winkels met 17 mensen werken soms. Weet wel, maar het is gewoon omdat we al fulltime zijn, ken je het. En dus het team was te groot. En hun reden was, blijkbaar omdat ik het meest betaald ben, omdat ik het duurste ben, zo gezegd, hebben ze mij dus ontslaan. Nu, ik ga eerlijk zijn, ik weet niet helemaal als dat de reden is. Als dat de reden is, oké, nice. Ik zeg niet dat ik iets heb misdaan of zo, maar ik denk dat dat een beetje smoesje is. Nu, het boeide mij niet, want ik ga eerlijk zijn, ik zocht wel een reden voor ander werk te zoeken. Het was niet dat ik gehaast was voor nieuw werk, maar mijn motivatie daar was redelijk aan het weggaan, want dat was een superleuke winkel en ineens werd dat uitverkoop, maar wij hebben 8 maanden lang of zo in uitverkoop gezeten. En ik werd daar eigenlijk aangenomen als VM'ster, dus de winkel inrichten en zo. En als je in uitverkoop zit, dan heb je 1 miljoen stuks waarvan het er maar 1 soort en 1 kleur is, kun je daar geen mooie presentaties mee maken. Dus nu, ik praat niet slecht, dat is totaal begrijpbaar en zo. En ik heb mij daar echt geamuseerd. Ik heb ook altijd mijn best blijven doen. Maar dus ja, ik had dan mijn ontslag eigenlijk gekregen en ik heb dan direct naar nieuw werk gezocht. En ik heb iets gevonden en nu heb ik dat dus al een weekje gedaan. En ik ben heel gelukkig eigenlijk. En ik ga jullie van eerste keer al zeggen voor het te volgen op Instagram. Dus dit is mijn nieuw werk. Het is nog altijd in Kortrijk. Ik ging eerst normaal in Gent gaan werken. Maar ik dacht, ik ga het toch maar veilig houden en in Kortrijk blijven. Ik ging grotere dingen proberen, maar ik ben altijd bang voor grote stappen te zetten. Dus ben ik een mietje geweest en heb ik eigenlijk in mijn coté gebleven. Nu, maar het is wel een fantastisch werk. Ik hou er echt van. Ze hebben heel mooi kleding. Ik heb zelf al van alles gekocht en ik mag de Instagram beheren en dit is dus de Instagram. De winkel bevindt zich in de Korte Steenstraat in Kortrijk, dus als je de winkelstraat hebt, gewoon dat zijstraatje. Het is vlak naast de Foot Locker. Maar ik wil jullie wel iets zeggen. Neem het niet verkeerd op. Echt niet. Het is niet slecht bedoeld. Jullie zijn allemaal welkom, of course. En koop zoveel of dat je wilt. Maar ik ben bang dat ik op mijn vorige werk ben buiten gesmeten omdat er een beetje te veel mensen kwamen. Jullie mogen gerust komen, fotootje vragen weg en ik heb daar geen probleem mee.
maar sommige mensen, en ik heb daar echt niks op tegen. Ik hou echt van jullie. En als ik kom, praat ik een hele dag met jullie. Maar sommige mensen bleven daar echt lang staan. En ik zag mijn baas dat zo soms kijken. Allee, je weet wel, ik voelde mij een beetje bang iets van, ik kan er mijn voeten krijgen. Maar ik kan jullie niet wegsturen. Ik hou te veel van jullie. Dus jullie zijn allemaal welkom. Maar denk nog altijd, ik zit op mijn werk. Dus gewoon een keer een fotootje pakken, hey weg. En ik kom ook geen kabaal maken. Want er zijn een paar mensen die echt zo de winkel een keer op stelt naar me zetten. Ik spreek niet over één groepje, dat is een paar mensen. Dat is een paar keer gebeurd. Meerdere groepjes, ik heb daar niks op tegen. Ik snap dat ook jullie zijn jong, jullie examens zijn gedaan. Weet ik veel wat dat de reden is. Maar dat wil ik er even bij vermelden. Dus jullie zijn nog altijd welkom. Dus vandaar volgt dus zeker mijn nieuw werk op Instagram. Like ook de Facebookpagina. En dan gaan we jullie geüpdate houden met van alles. Er komen nog leuke dingen aan in de toekomst ook. Ik amuseer me echt op mijn nieuw werk en ik ben gerustgesteld. Nu, je kunt denken, met dat ik zo angstig leef, toen ik dat hoorde dat mijn werk daar gedaan was, heel mijn routine lag in de knoop. Van toen, sinds nu, heel die periode, heel mijn opzeg eigenlijk, heb ik enorm ook in de knoop met mezelf liggen. In die periode, mijn videostructuur, of weet ik veel wat, is echt helemaal overhoop gegooid. Ik heb ook nog veel video's staan dat ik niet geëdit heb. Ik heb toen niet veel nieuwe video's gemaakt. Ik heb oude dingen geüpload dat nog al staan. Ik ga niet zeggen dat ik geen onderwerp mee wist, maar ik had zo geen zin voor over dingen te praten. Ik was mij er niet in smijtelijk of dat ik vroeger deed. En ik heb dan liever dat ik minder upload en jullie goede dingen kan geven dan dat ik zo... Ik ga niet zeggen tegen mijn zin, want het is zeker niet tegen mijn zin. Maar ik heb het liever zo dan dat ik zo iets gewoon opneem en online zet. Zo van, hier, kijk. Ik heb zelfs het gevoel dat mijn video's dan er nu op staan dan die een beetje zo zijn. Ik vind van mezelf dat ik er niet genoeg werk meer in steek. Maar dat wil niet zeggen dat ik ga stoppen. Ik heb gewoon nieuwe dingen in mijn leven. Ik heb nu mijn nieuw werk waarmee dat mij enorm veel wil bezighouden, want dat maakt mij echt wel gelukkig. Ik heb ook veel mensen opnieuw geskipt uit mijn leven. En er zijn ook mensen bijgekomen. En mensen waarvan dat ik veel meer steun heb dan dat ik ooit in mijn leven heb gehad. En ik heb iets van, kijk, zolang dan die mensen er zijn in je leven, moet je echt profiteren gewoon van bij hun te kunnen zijn. Want als je iets vindt dat je gelukkig maakt en je moet iets anders daarvoor een beetje aan de kant schuiven, dan moet je daarvoor gaan. En dat wil niet zeggen dat ik die mensen boven jullie verkies of jullie aan de kant schuif. Voor mij betekenen jullie evenveel. Ik wil evenveel moeite doen op mijn YouTube, maar ik heb nu de laatste tijd heel veel tijd gespendeerd met die persoon. Voor mij was dat nodig voor mezelf een beetje terug recht te zien, want jullie weten waarschijnlijk wel, als je mijn vorige video's hebt gezien, ik heb daar heel veel over verteld, moest het helemaal veranderen van sommige mensen. Dus nu heb ik iemand dat mij volledig aanvaardt, of dat ik ben. En ik heb immens veel respect voor die persoon, die zorgt enorm goed voor mij. Voor mijn gezondheid ook. Ik zou echt kunnen wenen uit appreciatie. Maar ik ga dat niet doen natuurlijk. Zoals jullie zien ben ik ook weer een beetje vermagerd. Het is niet expres. Ik ben niet op dieet geweest. Dat vorige dieet was trouwens niet helemaal voor mij of zo. Dat was kinda van voor mezelf niet goed genoeg voor bepaalde mensen. Die vonden mij te dik. Dus het is maar een keer zeggen tegen jullie. Nu ben ik ook wat magerder omdat ik dus een beetje ziek ben geweest. Jullie hebben dat gehoord in de vorige video. Ik ben in het spoed opgenomen. Je moet u geen zorgen maken. Alles is onder controle. Er bestaat antibiotica voor alles. Dus gewoon pilletjes uitpakken en het komt weer goed. Ik heb niks meer van pijn. Ik ben gewoon een beetje vermagerd. Mijn eetlust is enorm verminderd. Maar ik eet nog altijd al in een vetzak. Dus dat is allemaal goed. Ik zit een beetje in de war met mezelf. Hoe dat ik wil verder gaan met mijn YouTube. Want ik ga niet evenveel tijd hebben. Of dat ik voordien had. Ik hield me met niemand bezig. Maar nu merk ik echt wel dat ik van bepaalde mensen steun kan krijgen. Dus wil ik echt wel energie pompen met bepaalde vriendschappen of relaties. Als jullie dingen hebben dat je zegt, kijk Bo, we willen nu dat echt zien doen. Laat het mij weten. Want binnenkort ga ik even wat meer tijd hebben. Aangezien dat veel mensen op reis vertrekken. Dat ik dus super lonely ga zijn. Ga ik gewoon in die 2 weken kapot veel video's maken. Zodat ik de andere keer gewoon maar moet editen en het online kan smijten. Dus als jullie ideetjes hebben of andere dingen. Of je wil dat met mensen samenwerken. Whatever, mocht allemaal laten weten. Het is soms een beetje moeilijk voor je structuur te vinden. En jullie gaan dat wel nog snappen. Ik begin ook ouder te worden. Ik ga nu in oktober 21 worden. En dat is echt een leeftijd, vind ik, dat je zo een beetje met een crisis kunt zitten van wat gaat voorop wat moet ik nu doen, hoe moet het verder en zo. En ja, begin mij op andere dingen te focussen zo. Maar mijn YouTube blijft nog altijd een van de nummer 1 dingen in mijn leven. In de periode dat ik het doe, heeft dat mij altijd heel gelukkig gemaakt. Dat blijft mij gelukkig maken. Ik zet amper nog Snapchat en Instagram verhalen. Vroeger was dat veel meer. Ik merk dat zelf ook, mensen. Ik merk het echt aan mezelf. Dat ik zeg, ik post amper nog iets. Het hebben mij dan nog geen mensen gezegd, maar ik weet dat jullie dat waarschijnlijk wel denken. Het is nu gewoon ook vakantie. En in de vakantie zijn er meer dingen te doen ook. Als dat dan weer school is voor iedereen, gaan veel mensen ook moeten studeren. En dan ga ik ook weer meer tijd hebben. Ik loop nu gewoon een beetje gestrest door die angsten weer. Want nu ben ik immens gelukkig. Misschien zie je het niet, maar ik denk dat ik nu echt
op toppunt zit van geluk dat ik ooit in mijn leven heb bereikt. Gewoon puur het punt. Ik was mijn hoop in vriendschappen en liefde volledig kwijt. In mensen gewoon. Ik vertrouwde niemand meer. Er zijn mensen die nu weer een goed beeld kunnen geven. En dat maakt mij zo bang. Gewoon van, dat kan toch niet. Het is te perfect voor waar te zijn. Het is echt like een sprookje. Ik weet niet als jullie die tweet over laatst hebben gezien van mijn vragenboekje. Daar stond erin welk filmeinde wil je meemaken. En vorig jaar had ik blijkbaar geschreven van ja kijk, happy ends bestaan niet. En dit jaar, ik dek het altijd af als ik van dit jaar schrijf, had ik blijkbaar geschreven van ja, ik leef al in een film. Dus kijk, dat contrast in 1 jaar, dat is echt gek. Dat is zo mooi aan het leven. Je weet niet wat er kan gebeuren. Er kunnen slechte dingen gebeuren. Er kunnen goede dingen gebeuren. Je bent op niks voorbereid. Dat maakt u heel bang, maar dat is positieve angst. Ergens maakt dat mij ook blij. Anders zou het leven immens saai zijn. Dus ja, als ik nog een update in mijn leven mag geven. Mijn straat is eindelijk klaar. Nog niet 100%, maar pakt 97%. Ik heb eindelijk een straat. De man die er heel jaar lang aan zitten fluiten, zingen, mij wakker maken om 6 uur 's ochtends met de boormachines. Jullie hebben dat heel goed gedaan. Ik wil jullie bedanken, want nu moet ik niet meer sukkelen op dat kissig voetpad dat niet eens een voetpad was. Wat moet je zeker doen dus? Volg mij nu werk op Instagram. Stuur de video-ideetjes door. Ik ben heel bedankt. Ik ben heel dankvol. Ik ben heel dankbaar. Oei, ja, ik kan niet meer spreken. Ik ben heel dankbaar dat jullie tot hier hebben gekeken. Als je dat gedaan hebt en als je dat gedaan hebt, laat het zeker weten in de comments. Ik heb dat in een andere video ook gedaan. Ik was heel blij dat jullie dat effectief al uitgekeken. En dan ga ik het hier nu echt bij laten. Ik heb het waarschijnlijk alweer 6 keer gezegd. En waarschijnlijk als je het bekijkt heb ik ze er allemaal uitgeknipt de keer dat ik het zeg. Maar bon, kijk. Totdat ik het er weer zie. Met of zonder updates. Met of zonder excuses. En weet gewoon wat er ook gebeurt. Hoe weinig dat je mij ook hoort. Ik apprecieer jullie echt. Ik hou echt van jullie. Jullie zijn echt de levensredding. Dat mag je zeker weten. Doei!